Dit is onze gemeenschappelijke hut. Naast je hier hebben we een bank. En ik hier ben 1-2 dagen geleden. Ongeveer een hele tot 1 dag. En die famkes die hadden 2 dagen nu die. Het was een heel. Voordat ze pas 2 banken kleren zonder leuningen. Die hut die is kwam omdat die famkes die kwamen hier een keer. En die vonden die wel leuk en die wonen echt een hut haar. En dus toen gingen ze met de piano bezig. En toen in de lockdown volgens mij is het heel snel gegaan. Nou, Mout en ik die kwamen hier een keer, want we wonen op Sumara-Heidesje. En toen zagen we Wout en Tjitse zagen we hier, dus we zouden hier ook een machine en ze wilden een hut ontbouwen. En we wilden graag een hut bouwen, dus we zochten een plakje. En we hier een plakje vonden en we hebben gevraagd van Wout en Tjitse dat het mocht en dat mocht wel. En dan werden we eerst begonnen met jouw peel. En daarna is Elske er ook bij kwam. En toen werden we verder gegaan. En toen nou hebben we dit. Nou, dit is de BM-hut. Dit is eigenlijk een schuttershut. Dus hier hebben we een piel, een speer inlezen, een boog en een stoeltje hier. Dit is het ingangshutje. Dat wie eerst een caravan, maar dat is nu een staakcaravan. En zit je daar wel eens in? Nee. Lijkt het wel een contributiehakje? Ja, maar het weer een hele hitte haai om van de karo te krijgen. Want ja, het ding weer heel zwaar. Nou, hier hebben we zo'n chillroom waar we gewoon kunnen zitten. En we hebben een tafeltje en zo. En kersen en kersens. En wat doen de jongens en wat doen de famkes? Hij maakt nog een taakverdeling. Nou, dat net echt, maar de famkes die doen wel het meeste. Dus die mindsen en zo. En wie timmeren hier vaak. Nou, we hebben net echt een taakverdeling. Die jongens die bouwen een beetje het grutste en dan Richten we het in. Zat je zeggen, daar ben ze al aan ontsieren. Ja, dat zou je maar in. En zit je hem hier nou ook een soort te kletsen met nou? Ja. En waar ga je met dan hoor? Al je dingen eigenlijk wel. wat we nog willen doen met de hut en zo. En dan gewoon andere dingen wat net hoe de hut kiest. Hoe squallen soms. Wat we net zo leuk vinden hoe squallen. Of wat we wel leuk vinden. Of al je rode dingen. Ja. Alles wat je bepraat. Ja.